Dus de laser. Dus dit gaat erop dan? Ja, het geeft een energie, zeg maar. Dus een lichtflits met energie. En die moet minimaal zorgen dat het haarzakje 70 graden verwarmd wordt. Waardoor de actieve haar, zeg maar, vernietigd kan worden. Zeeland door de ogen van de Zeeuwse. Ik ga dus mijn bikinilijn laten laseren bij de hairdokters in Middelburg. En ik ga dat bijhouden in een soort van dagboek, videodagboek. Ik ga jullie zoveel mogelijk laten zien, maar natuurlijk niet alles. Ik lig eigenlijk heel lekker, moet ik heel eerlijk zeggen. Niet geheel ongemakkelijk, maar je gaat nu met een gel iets doen, hè? Oh nee, we gaan nu iets doen. Ik ga hem even uitzetten. Daar. Waarom krijg ik deze bril op? Dat is dus voor het laserlicht. En de wereld ziet er wel leuker uit nu. Een soort oranje. Ik heb een pijngrens van min 15. Ik heb niks gevoeld. We hebben nu 1/3. Ja, 1/3 gehad. En ja, je voelt het een beetje warm worden, maar that's it. Nu op 2/3. En het gaat eigenlijk best snel. Ja, ik vind de bikinilijn een van de meest rampzalige plekken om te scheren. Ik vind het ook niet prettig dat je dan met een soort jeukend kruis zit daarna. Dus dit is voor mij echt een fantastische oplossing. 6 tot 10 behandelingen om en nabij zijn er nodig. Voordat je haarvrij door het leven kunt. Snorharen kun je dus ook laseren. Wat gaaf. Baard. Rug. Je hebt heel veel mannen die hebben ook natuurlijk haargroei op de rug. Vrouwen misschien ook. Ja, ook. Ja. Oh, ja. Nou, ik heb het gevoel dat ik net lig en we zijn al klaar. Oh, deze mag af hè nu. Ja. En wat ik wel niet mag is onder de zonnebank in de zon gaan liggen. Dus ik mag eigenlijk niet bruiner worden daar. Dus over 4 weken ga ik dan weer terug.